De eerste vraag. Ben je er klaar voor? Ja. Hoe heet de CEO van Tesla? Ik weet het al niet meer. I'm back, baby. Back in de grens. Ik heb het plan om een quiz te doen. De snelste quiz ter wereld. En ik heb net een bericht uitgestuurd van iemand die een unieke kans wil benutten en 10 minuten tijd heeft. Mijn idee is eigenlijk om een quiz te doen terwijl dat we op superhoge snelheid door de straat chasen. Dat ze niet op een scherm of zoiets kunnen opzoeken wat dat de antwoorden zijn. Hallo? Oh, wie is Gianni Spontani? Ik ben Gianni Spontani. Ah, top. Hallo? Goeiedag. Goeiedag. Had jij mij net geantwoord om mee te doen? Ja, maar ik ben Rachid Hernandez. Wacht, hè, wie was er eerst? Even kijken. Hè. Ah, ja, André van Dingske. Passen. Wie is André? Staat hier? Wat? Begin er op dat gebouw? Daar voor je neus. Ah ja, oké. Okay. Goed, André, jij mocht een eerste deelnemer zijn. Is goed. Ja, het is eigenlijk een quiz van algemene kennis. Maar stap maar in de auto. Misschien kom ik straks nog terug als het snel gedaan is. Wat eventueel wel kan voorkomen. Ja, want in André die voelt helemaal niet schiet. Ik denk dat we chance hebben. Dus, André, u bent de eerste deelnemer van de snelste quiz ter wereld. Het is eigenlijk heel, heel eenvoudig. We gaan op weg. Jij gaat achter het stuur zitten. Jij gaat op de autostrade rijden. Zo snel als je kunt in deze splinternieuwe mobiel. Dat gesponsord is geweest voor dit programma. En per goed antwoord krijg jij $1000. En eens dat je een fout antwoord geeft, is de quiz voorbij. Oké. Okay. Ah ja, wacht, even nog. Ik moet dat hier nog even tekenen. Gewoon een beetje formaliteiten. Moest er iets gebeuren of zo? Ik. Wij kunnen niet aansprakelijk worden gesteld. Dat snap ik. Ja, is getekend. Oké, heb je ooit al gequist? Ooit. Kahoot, telt dat ook. Oké, voilà. André, stel jezelf eens voor. Wie ben je? Wat doe je? André van Assen. Ja, wat doe ik? Ja, van alles. Eigenlijk een beetje van alles, snap je? Ja, nee, je mag toch iets. Je doet toch iets specifiek, nee? Ja, niet echt. Niet echt? Oeh, nee. Geen beroep in de stad? Nee, niet echt, nee. Ik heb niet echt een beroep. Dus de quiz, we zullen beginnen met de quiz. Het is eigenlijk super eenvoudig. Ik stel één vraag en als je correct hebt, heb je $1000. En dan kan je doorgaan naar de volgende vraag. Dan mag je telkens kiezen. Als je stopt, dan hou je het geld. Als je blijft verder gaan, maar je antwoord dan fout, dan verlies je het geld. Nou, nee, dan, dan heb je niets. Ja, dus het is eigenlijk zo'n beetje, hoe noem je dat? Wie wordt multimiljonair, maar dan nog niet meer miljoenen. Ja, nee, dat bedoel ik, ja. Ik snap wat je bedoelt, ja. Oké, wel, het ding van de quiz is wel, je moet plankgas geven, zodat ik weet dat je nergens op je gsm zit op te zoeken ofzo. De eerste vraag, ben je er klaar voor? Ja. Hoe heet de CEO van Tesla? Ik weet het al niet meer. Hey, André! Nee, toch? Ja, nee, dat weet ik niet. Ik ben zeg maar niet zo'n autoknaap. Wat is de eerste vraag? Ja, ik ben niet zo'n autoknaap. Oké, we zullen doorgaan naar de volgende vraag dan. Dat is niet gebeurd, Oké, André, ben je klaar ervoor? Ja. Welk jaar eindigde de Tweede Wereldoorlog? 1945. Dat is correct! Bing. Dat is al $1000 in de pocket. Wilt u verder gaan of wilt u hier stoppen? Ja, nog verder gaan. Geef de namen van de 3K3'tjes, de originele. Hanne? Nee! We zullen blijven verder gaan. Ah, oké. Wilt je verder gaan voor het plezier?
Ja, tuurlijk. Waarom niet? Of hoe heet de zoon van Gert Verhulst? Weet ik ook niet. André! Ja, nee, kijk. Victor Verhulst. Victor Verhulst? Ja. Oké. Ja, nee, kijk, ik ga eerlijk zijn, ik ben niet zo goed in naam. Dat is oké, dat is oké. We gaan door, we gaan door. Wie presenteert de slimste mens ter wereld? Meen je dit? Ik kijk nooit de slimste mens. Welke coronavariant is momenteel zwaar aan het verspreiden? De Britse toch? Ja, een specifieke naam. Ja, Delta en u? Alpha of zo, weet ik veel. Omicron! De Omicron variant. Omicron? Ja. Oh, ja, oké. André, kom maar. Je hebt al 1000 euro verdiend. Ik ga het je gewoon laten houden, de correcte antwoorden. Ja, nee, dank je, want ik ben echt niet goed in namen gewoon. De volgende is geen naam van een persoon, alleszins. André. Ja. Wat is de hoofdstad van Polen? Pas. Pas, het was Warschau. Oké, die was wel al redelijk moeilijk. André, ben je een Twitch-kijker? Ja, min of meer. Ik kijk soms wel eens, ja. Dat is goed, want de volgende vraag is... Wat was de originele naam van Twitch? Hoe moet ik dit allemaal weten? Oprecht. Dat is een quiz. Het was nee, Justin.tv, nog niet van gehoord dan waarschijnlijk. Nee, klopt. Okay. Ben je thuis in de cryptocurrency? Nee, totaal niet. Totaal niet. Oké, die vraag dat zal ik dan ook passen. Ben je een Battlefield-speler? Ook niet. Ik ga toch vragen, wat was de naam van de eerste Battlefield? Battlefield 1 waarschijnlijk, weet ik veel. Er komen nog 3 cijfers achter. Battlefield 1995? Nee. 1995? Ja, weet ik niet. 1942. Ja, nee. 1942? Ja. Oh ja, Tweede Wereldoorlog, ja. Just. Wie, de laatste vraag, wie is onze eerste minister? Jezus, man. Of ben je Nederlands? Ja. Nee, ik ben Belg, Nee, ik zou... Ja, nee, ik kijk geen nieuws. Ik kijk geen de slimste mens. Ja, nee, allemaal dat eigenlijk. Alexander De Croo. Hey. Oh ja, Alexander. Ja. André, je mocht terugrijden naar Blokkenpark. Dat is goed. Ik ben onderweg. Ik vond u een fantastische eerste deelnemer. Merci, ik heb goed gelachen. Oh, nee! Oh. Please vermoord ons niet, André! Ja, klopt. Voilà, dat is overgemaakt, hè. Alsjeblieft. Dank je. Merci. Moet jij nog even poseren voor de eerste deelnemer te zijn? Tuurlijk. Zo hier voor de natte of zo. Cheese. Ik ga even een post aannemen. Doe maar. Ah, meneer Spontani. Een goeie dag. Heeft u nog tijd voor nog één of niet? Ja, zeker. Ik ben nu eigenlijk. Dat was mijn eerste testpilootaflevering voor een quiz. Maar André was niet goed mee. Ja, ik ben André, hè. Hoe ga je, André? Zit jij aan? Hoe is dat dan? Ben je ook André? Ik ben André. Zeg jij André, ja, André Bodyfe van vroeger? Nee. Ah, nog André een andere Jonas? André. Ik ben mee. Ik ben André. Is dat hier André? Zeg vooral een beetje in de war, denk ik. Dag in de war. Ik ben Gianni. Als u dit muziekje hoort, weet u natuurlijk hoe laat het is. Ik ben de vreselijke Demogorgon en als u niet op de subknop klikt, kom ik vandaag je piemel opeten.